In deze tekenles gaan we I Love You tekenen. En het leuke is dat ik dus de I teken, de love en de you. En voor de you gebruik ik een hand. Als je deze tekening gaat maken, dan is het slim om eerst even een indeling te maken van waar je alles wil hebben. En de opzet maak ik met een simpel grijs kleurpotlood. En het mooie is dat je dan nog, als je de mist in gaat, dat uit kan gummen. En ik teken dus eerst de letter I, in het Engels I. En dan begin ik met de bovenkant en de onderkant van die letter I. Je kunt zien dat ik die links in het vel doe. En voor de rechte lijnen kun je het beste gewoon een lineaaltje gebruiken. Zodat die lijn goed recht wordt en dus niet uit de losse hand. Dus echt gebruik maken van een lineaal. Dan komt het hartje. Eerst trek ik een hele dunne rechte lijn. En dan teken ik eerst de rechtse helft van dat hartje. Die komt precies op die middenlijn. En dan de linkerhelft. Je kunt natuurlijk allerlei soorten hartjes tekenen, als het maar een hartje is. Maar dat is dus de love van I Love You. Simpel dus, nog even met potlood, want dit is onze opzet voor dit plaatje. Nu komt het lastige, en dat is dus die hand. En dat is een wijsvinger die naar jou toe wijst van de U. Hier teken ik de wijsvinger erin. En bovenop die wijsvinger zit dus een nagel. Als je de wijsvinger getekend hebt, en dat is gewoon een afgerond cirkeltje, dan teken je daar de duim onder. Hier zie je hoe de duim om die wijsvinger heen gaat. En op die duim zit ook weer een nagel. Hier valt die iets terug, die nagel. En dan maak je de duim dus af. En naast de wijsvinger zitten dan de middelvinger. Die teken ik hier erin. Die valt net achter de duim. Hier de ringvinger. Die zit ietsje lager. En die is iets kleiner. En hier de pink. Die is nog iets kleiner. Hier zie je de ribbeltjes van de knokkels op de vingers. En dan teken je vanaf de pink naar de duim toe de palm van de hand. Dit is dus de hand die de U moet voorstellen. Als je je schets hebt opgezet, dan kun je die in gaan vullen met een dik zwart viltstift. Dat kan dus een markeerstift zijn, of in dit geval, ik heb dan nog van die Minnie Mouse viltstiften. Maar in ieder geval een breed, dik, zwart viltstift. Ik zorg ervoor dat die buitenste lijn goed zwart is. Dan het hartje. Ook deze trek ik over. En ik ga er nog een keer overheen. Zodat ook die lijn goed donker zwart is. Dat doe ik ook bij de hand. Ik trek dus al die lijnen na die ik had ingetekend met mijn grijze potlood. En alle lijnen volg ik. En de schaduws zet ik dus helemaal donker in. Hier ook, onder de vingers, naast de duim,
een zwarte schaduw. Heel diep zwart. Als je deze lijn hebt staan, dan kun je beginnen met het inkleuren. En ik begin eerst met dat hartje. Want de I, dus die letter I, blijft gewoon wit. En dat hartje wordt rood. Alleen, ik heb gemerkt dat als je deze eerst een ondergrond geeft van gele kleurpotlood, dat het rood van je viltstift nog beter overkomt en nog feller wordt. Dus over dat geel van het potlood heen ga ik dan met mijn rode viltstift. Dat geel schijnt een beetje door het rode viltstift heen, waardoor dat rood wat feller wordt. En waar ik ook op let, is dat ik niet te veel in het zwart kom van dat zwarte viltstift. Want dat gaat mengen met het rood en dan wordt het een beetje grauwig. Dus ik blijf netjes binnen de lijnen en ik ga met het rode viltstift over het gele kleurpotlood heen. Voor de hand gebruik ik een lichtbruin. Ook hier gebruik ik een potlood. Ik heb geen heel lichtbruin viltstift, dus vandaar het bruine potlood. En met dat bruine potlood vul ik dan alle vingers in van de hand die de U moet voorstellen. Natuurlijk is een hand niet alleen maar bruin. Dus wat ik ook nog even doe, is met een klein beetje roze daar weer overheen. Dat roze gebruik ik ook voor de vingernagels van de wijsvinger en van de duim. Dus ik ga simpelweg over het bruin heen om een beetje een huidskleur effect te krijgen. Hier nog een beetje bruin, was ik vergeten. En tot slot wil ik dus dat I love you, dat het lijkt dat die nou eigenlijk op een soort van bord staat. Dus ik trek lijnen om mijn tekening heen en de hoekjes rond ik af. Dus trek die lijnen niet helemaal door en maak dan hoekjes daarin. En dan trek ik daar nog een lijn omheen. Het is natuurlijk super leuk om zo'n soort tekening te maken voor iemand die je heel erg mag. Of misschien wil je wel verkering zoeken met iemand of ja, wat dan ook. Maar het is gewoon heel leuk om dit soort tekeningen te maken. En ik heb deze ook wel eens gemaakt voor iemand die iets heel leuks voor me had gedaan. Ik maak zo'n tekening en dat wordt dan heel erg leuk ontvangen. Het is een hele persoonlijke boodschap. Ontzettend leuk om te maken en vrij eenvoudig als je ziet. Alleen de hand is een beetje tricky. Je ziet dat ik een beetje schaduw teken in die, zeg maar, tussen die lijnen in. En nog een tip, als je om de letter I van I, de I love you, als je daar een klein beetje blauw omheen tekent, dan komt het wit van die letter I nog beter naar voren. Een heel klein beetje blauw doet al heel veel wonderen. Goed, heel veel succes, ik zet mijn naam eronder. En ik ga nog even alle hulplijntjes weggummen en een heel fraai plaatje ervan maken. Ik hoop dat jullie er veel succes mee krijgen. Ik ben benieuwd wat jullie ermee gaan doen. Laat het me weten in de opmerkingen hieronder. Succes en tot de volgende video. Groetjes van Lieneke. Doeg!